Ja, ik werk primair om te leven. Als ik geld genoeg had om niet te hoeven werken, dan denk ik toch dit, denk ik. Maar Voor ons is bier meer dan alleen maar een kaal product. Voor ons zit daar gevoel achter en dat moet je dan ook met gevoel kunnen overbrengen aan je gasten. Een huiskamer waar mensen bij elkaar komen om samen dingen te bespreken in het leven en daar wat bij te drinken en wat te eten. Er zijn een hele hoop mensen die daarop zitten te wachten. Lekker kletsen, lekker borrelen, lekker Bourgondisch, lekker zichzelf kunnen zijn. Ja, ik geloof gewoon in de kracht van lokaal. Timmerman, die ken ik van vroeger, van de waterscouting. En vanaf volgende week zit hij hier elke maand een avond aan de bar. Weet je, die bar die hij zelf getimmerd heeft. Dan heeft hij gewoon netjes voor betaald gekregen. En ik kreeg netjes betaald voor mijn bier, maar zo werkt het gewoon. Ik kies heel bewust voor Gulpener en dat is mede omdat hun filosofie eigenlijk perfect aansluit op onze filosofie. En dat is het samenwerken met mensen om hen heen en ook wel het biologische aspect, mooie streekproducten. Bier gebruiken we bij alles wat we vieren. Alle momenten in het leven, als er een kindje gedoopt wordt, onze wies online. Ja, daarna drink je bier. Een paar weken daarvoor heeft de oma begraven. Die was 101. En ja, dan heb je koffietafel en daarna is er bier. Dus geboorte tot sterven. Wij Limburgers vieren onze hoogtepunten in het leven met bier. Gulpener maakt gewoon een bier met karakter. En daar zit wat meer smaak aan. En dat kan ik heel erg waarderen. Als ik een Gulpener pils drink, die heeft gewoon echt smaak. Dat is gedurfd. Nou, hij is wat bitterder. In Limburg zijn de bieren gewoon wat meer pit. Ik vind het spannend, maar ik heb er ontzettend veel zin in. En ik heb er ook een rotsvast vertrouwen in dat dit gewoon gaat worden wat wij in gedachten hebben.